Hey doe! Het is het niet voor... Check! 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 Als je alle check naar zijn sammelen hast en u hast de achterkant goed bezoen, dan wist je precies welke toe ha. Dan had ik het over Piet. Nee, net Piet Paulus, maar niet door het hele oren dingen. Maar over het stripje Piet. De schreeuwer en de betinker maken het haast alle weken een spiksplinter naar je Piet. Op een jouwer wen het Lipje Verwerda. Alle dagen vies daar in het atelier. Joet tekent ze voor check, maar morgen schildert ze. Of maakt ze ijs- of zonsculpturen. Of restaureert ze antieke klokken. Lipje Verwerda is in alle zielen mak. Het begint met wat sketches van Piet in een situatie. Wel, dat weet ik vaak nog net, of ik begin maar ergens. En ook straks heb ik in een plaatje kleer, in het schrift, en dan begin ik trot te denken en dan had ik een plaatje. Soms kras ik er weer in uit, soms voeg ik niet daar. Gewoon aan de keukentafel en wat zitten te schetsen, een boekje meenemen, in het schriftje wat krassen, tekeningjes maatje. Totdat strijf je al plaatjes en zo zei. Nou, dit is een leuk grapje, dit heeft wat. En dan maak ik hem in het net, zoals je dat zegt, in netjes, in pot leert. En dan zo hoe dat ligt. En dan trekken we hem oor, met stift. En als er iemand in de stiftlijn stiert, dan kijk ik hem in de computer brengen. En dan kan ik hem inkleuren. Dit is wat strakker en het is wat makkelijker te versturen naar de drukkerij die het dan printen maakt. Hoe is Piet? Piet is wat een suffe, luie vogel, dikke vogel. Dat is Piet. En Piet is, ja, wel vindingrijk, maar hij is wel lui. De luie kant het nice, denk ik. Wat moet een striptekenaar goed kennen? Een striptekenaar moet zijn karakter vasthouden van waar hij mee aan het gang is. Dat is heel wichtig. Dat moet wel altijd hetzelfde bloeien, een beetje. Anders dan wordt het te wiebelig. Dan giet het alle kanten op. Ja, en als je maar een humoristische strip waant, dan ben je toch een beetje humor houden. Een beetje de grabben van in vooral. En goed om die heen sjen. Want er gebeurt een hoop om die heen en je jerkt een hoop. Dan moest ik naar de meesten luisteren of om die heen en in situaties denken, ja, dat is leuk. Dat kan ik wel eens gebruiken misschien wel. Wist je zo de belegerde squallen al? Dat is goed teken in de koers? Ja, dat wist ik doe al. Dat ik knap teken in koer, goed rondelijk inzicht. Haast, dat heb ik een beetje nodig. Jawel, dat zit er al vrij jong in. En ik ben heel blij dat ik het altijd een beet houden ha. En dat ik met trouw om ben in alles wat ik bij het einde aan ha. Wat moet er met Piet gebeuren? Oh, Piet is nog lang naar uit eten, ja? Nee, volgens mij hebben we nog wel een paar seizoen met Piet terug. Er kan nog heel wat gebeuren met Piet. Er komen nog volle meer bewennen straks in die BM. Meer, ja, we gaan nou de eekhoorn hebben we er nou bij hoor. Nou, er komt sowieso nog een specht bij. Er komt nog misschien nog een kot die nog in de BM wol. Ik weet het net. We zoeken het wel. Oncheck, waar weet? Of oncheck nice, want daar komt deze striptekening in te staan. Wat zeg ik? Hij zit er al in. Aliet! Hallo? Wat nou, Aliet? Je het goed? Bliksem, wat heb je nou een fiets in? Dat is 16 branden. Oh, hé, wat goed is mijn hops. Ik, wie in slaap van? Wat, Ja, wat hè? Maar is mij net vreetje, wij komen bij daar. Oh ja, de zinnen.
Ja, ik zou het over de zinnen vertellen. Maar ja, het is winter, hè. En daarom dacht ik pak die zinnenbank er even bij. Maar nou, wie kies sliep van? En ik... Oké, Aliet. Ik zal wel even naar de kant op. Ja, doei. Doe die kosten maar even tegen Reinoud. Ik meld me aansend bij die. Dag. Oké, Aliet. Ontazend. Ja, daar kunnen we dus net even bijwijzen. Want Aliet moet even in de klein en dat kost het wel even wat tijd. Maar dan kunnen we intussen wel mooi even zien naar een spiksplinter naar je trekkie. En die is opgenomen op wel 4000 meter hoogte. En waar het exact die in heeft, dat moet je hem zelf maar even bezien. Hey doe, het is tijd voor een spiksplinter naar je trekkie. En jawel, ik ben het en ik ben hier in Oostenrijk in Kaproen. En wat ging ik naar mij aan? Ik ging me hier een 360 man op een piste. En dat is hartstikke stoer dat je hem straks zelfs op wintersport beginnen. Wat belangrijk is natuurlijk een goede helm en een goede bril. Maar wat ik heel belangrijk is, om je gewicht te verplaatsen. Van je vaste voet naar je achterste voet. En je boppenlichaam een beetje draaien. Dan gaat het eigenlijk vanzelfs. Zo maar. Nou, wie dat moeilijk? Of net? Je kunt dus al vers goed oefenen en dan wens ik je helemaal vers een hele mooie wintersport. En voorzichtig gewoon hè. Houdo! Ja, machtig mooi hoor, dat snowboarden. Ken je hem dat ik? Reinoud? Hallo dan. Mijn vriendinnen van de zinnen. Ja, de zinnen. Aliet! Hey, daar wie ik weer. Ze staan er gewoon in februari, maart. Ja, de winter weer wat onkracht. En wordt het ook weer warmer. Maar lekker bruinbak op het stroom. Safir is het nog lang niet vanzelfs. En daarom is haar zinnenbank wel even lekker. Wist je dat het heel goed is om in de zinnen te zitten? Krijg je er niet alleen nog een lekker kleurke van, maar het is ook heel gezond om de zinnen te vieren. Als die goed insmast en niet te lang vanzelfs. Van de zinnen krijg je namelijk vitamines. Krijg dus van sinaasappels, kiwis of bloemkool. Maar er is één verschil. Deze vitamines hoest niet op te eten. Ze binden dus echt niet vies. En van de zinnenbank krijg je dat dus ek. Daarom vinden een soort mensen het heel lekker om in de winter even onder de zinnenbank te gaan. Daar knappen ze van op, zeggen ze dan. En dat is dus ook echt zo. Want op die manier krijgen ze wat extra vitamine binnen. En dat zit hem in de ultraviolette straling. Die de zinnen en de zinnenbank ek maakt. In die straling zelf zitten nog geen vitamines. Ja, dat kennen we net. Zinnenstraling is niet eten, ik geen voeding. Nee, die vitamines die zitten ijs al in die lief. In het vet wat vlak onder die hoed zit. En als het nou gewoon vet is, dan kan die lichaam er net zo volle mij. Maar die ultraviolette straling die prikt door die hoed heen en komt bij dat vet. En zet dat vet om in vitamines. In vitamine D, om precies te wezen. En vitamine D, dat is hartstikke belangrijk, want dat helpt om die bonken sterker te maken. En sterke bonken, ja, dat betekent een sterk lichaam. En dat klopt het ook wel, want in de simmer, als je een heel soort zinnen hoe die hinnen krijgt, ja, dan viel die vaak ook volle sterker en beter als in de winter. Dat ontdutsen de meesten pas goed doet de fabrieken opkwamen, dik 200 ierlien. Ben maar een hele dagen werkje in donkere gebouwen. En als ze boeten kwamen, dan zeggen ze nog geen zinnen. Want de donkere wolken uit de fabriekspiepen die houden de zinnen in. Deze ben waren vaak ziek. De bonken waren zwak. En dus kregen ze kromme regen, jerms, voeten. Dat wie het beste bewijst dat de zinnen goed voor die is. Boetenbradje is dus echt belangrijk. Zeker ook in de winter op een mooie dag. En zo'n eten vanzelfs. In groente en in fruit zitten een soort vitamine. Vitamine A, B en C. Vitamine D zit dus vooral in de zinnen, maar ook in vis. In jerring, in tonijn, in iel en in zalm. Dus, Reinoud, ik hoop echt dat je het nou goed begrepen hast. Niet stinnen, maar zwaar je voor groente, fruit, vis en zinnen. Oké, Aliet, bedankt. En nou snap ik waarom als dat het seizoen niet zocht. Ik zal die hier opvolgen en dan zal je na je weekend weer boeten. Houdo! Check, shop en ontdek! Meestal klinkt het heel negatief als je zegt
zo smarrig als een barg. Maar wist u dat bargen eens heel snorde beesten binnen en dat ze heel goed nadenken kunnen? We hebben hier in het Natuurmuseum een big expo over bargen dus. En daar zijn een hele soort leuke dingen om bargen te leren. Ik al je dingen die ik nog net wist en doe ik net denk. Nou, wat ik weet van bargen is dat ze een soort fretten en altijd smarrig binnen. Nou, dan zal ik daar eens wat vertellen, want bargen zijn eigenlijk heel intelligent. Er zijn proevendieren met bargen, uit blikken die dat ze soms slimmer zijn als hoen. En ja, ze zijn er net verbouwd, zoals de kerst ik wel zien, maar ze kan zelfs met een computer omgaan. Als ze een joystick joust, dan kan ze bij de Noors de joystick in de goede richting truwen. En dan kan ze een hele soort ingewikkelde opdrachten doen. Echt weer? Echt weer. Hey, maar is dat dan misschien ook de reden dat bargen wel eens een rol spelen in een film? Nou, bargen worden inderdaad vaak gebruikt in boekjes of in films. Er is bijvoorbeeld Betje Big en Babe en Miss Piggy. Kan ik je mee even zien laten? Sure? Nou, en ja, die bargen kennen dus een hele soort leren. Dus die filmmakers die broeken die bargen dan ik, dat ze proefjes en kunstjes leren kennen, krijg als hoendenijs. En daarom willen ze dan ik broek in films en boekjes. Dat is wel interessant, maar dan zou ze van een kerstenbarg ik wel voor dingen broeken. Ja, de kerstenbarg voor een heel soort oren dingen ik broeken. En dat weet ik al dien in Duitsland bij Gelieks. Daar heeft ze een barg opleiden om drugs op te ziekjen. Een drugsbarg? Nou, eens wel ja. En ja, de kerstbargen eigenlijk nog voor volle meer dingen broeken. En als dat jam was of witte was, dan kerst je naar het Natuurmuseum komen en de tentoonstelling besjen. Op ziek naar de muzikale master van Iris Kroes. Master Hans! Stop maar even. Waar weet waarom ik je ben? De Voice of Holland! De Voice of Holland. Waar heeft dat doen? Iris Kroes. Iris Kroes. En waar gaat Iris Kroes op school zitten? Hier! Op de meander. Van welke master had ze les aan? Hans! Dus de reden dat Iris Kroes wonen, dat komt alle van master Hans. Ja, dat is gewoon zo. Dat is een leuk grapje. Die eer is mij te volle. Nee, maar, Reinoud. Is dat zo? Ja. Maar wat voor type wie Iris Kroes dan is? Iris Kroes wie een heel gewoon Friesk is een heel gewoon Friesk lief famke. Met een enorm soort talent voor het meisje van muziek. Ja, wie is echt zo muzikaal? Ja, ze weer heel muzikaal. Ze spelen al vrij jong op het harpje. Dat had iedereen in Nederland schenkind. En ze had, dat kan ik me nog goed herinneren, in groep 6 had ze een keer een prachtige spreekbeurt jong over de harp. Hoe wie het dan om Iris Kroes op de televisie te zien? Ik vond het wel heel leuk. Ik ken haar eigenlijk niet zo goed, maar ik vond het wel heel leuk dat ze uit Drachten kwam. Hey Thomas, wat is toch mooi hier? Een beetje krek als ik. Ja. Hey Thomas, wat vind je over Iris Hans? Ja, ik vind dat ze heel goed kan zingen en vooral mooi met de harp. Ja, vind je de harp wel mooi? Ja, nou... Wat vind je nou mooi, gitaar of harp? Gitaar. Ha. Ja. Nou, ik vond het heel mooi hoe ze ook met de harp speelde. Ja, en vond het spannend? De finale? Ja. Hey Mitchell, hoe wie die overging? Het was wel heel leuk. Ja? Naar wie het? In de lawaai. En wie in de proclamation? Ja, er waren heel veel mensen. Ja? Ja, we stonden ook helemaal, zeg maar, heel in het midden, dus we konden ook niet heel veel zien. Dus we moesten helemaal op de tenen staan. Helemaal, Wat speel jij nou van? Piano. Piano? Plexikakers. Dus doe eerst maar 200 spelen? Ja. En kist er ook bij jongen? Kun je er ook bij zingen? Nee. Nee? Nee. Zo, maar ik weet dat Iris Kroes, die zong eerst echt nooit bij de harp. Maar later wel. Dus ben jij nog van plan om te gaan zingen bij je piano? Nee. Niet? Nee. Dus dan kan ze nooit meedoen aan de Voice of Holland. Dus dan zul jij nooit de winnaar worden van de Voice of Holland.
Hoe wie Iris op school? Iris wie enthousiast, mocht graag kletsen. Protte vriendin nog maar heen altijd. Ze wie ontzettend lief en heel positief. En wie is een goede leerling? Ze wie een hele goede leerling. Ja, ze wie een hele goede leerling. Zie je al je achten? Ja, dat kun je wel stellen, ja. Ja, ze wie fantastisch. Ja. Ik hier dat dus net. Wij kennen net alle jaren. Nee, dat is... De ene keer dit en de andere keer dat. Ja. Dus Iris wie en een goede leerling, ze kon en goed jongen en ze kon ook verschrikkelijk goed hard spelen. En gedichtjesmeidje. En die had een multitalent. Multitalent. En ik denk dat zij dat wel is. Dus het is een terechte winnaar van de Voice of Holland. Dat vind ik wel. Ja, ze zijn een knap muzikaal in die klasse van Hans Visser. En jongen dat ze kennen. Haha. In no time zongen we gezellig met elkaar. En I wake up in a... De basis van het succes van Iris Kroes, dat leidt op de meander, op deze squallen. En het schijnt dat deze klasse heel muzikaal is. Dus ik ga nog een festje met hem gaan. Is dat goed? Ja! Oké. And so I wake in the morning and I step outside and I take a deep breath, but I get real high and I scream out the top of my lungs, what's going on? En we zingen allemaal. And I said, hey, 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 yeah, yeah, hey, hey, yeah. I said, hey, woo, what's going on? OBS de meander. And I said, hey, hey, yeah, yeah, yeah. Hey, hey, yeah. Goed zo. I said, hey. En John Tro, hè? En jullie alleen. En I said, hey. Nou, het is wel duidelijk dat Iris Kroes de finalist is van de Voice of Holland. Want de basis lijkt hier en deze klasse is linkermuzikaal. Iris Kroes, gefeliciteerd. Hey.